We zijn hier op het eerste City Marketing evenement in Namuiden. En naast mij staat Friso Huizinga, de City Marketeer. We hebben hier in de Velison Cruise Terminal mooi aangekleed vandaag. Lokale ondernemers erbij betrokken, lekker eten en drinken. En straks gaan we in anderhalf uur lang in een talkshow vertellen wat hier allemaal gebeurd is. Wie zijn er uitgenodigd en wie zijn er vooral vanavond? Ja, eigenlijk alle partijen waarmee we samengewerkt hebben. Dat zijn meer dan 30 organisaties, evenementen, van alles en nog wat. Ook inwonersvertegenwoordigingen, huurdersraad, wijkplatform. Die zijn allemaal van harte welkom. En ze zijn massaal opgekomen, want we hebben tegen de 200 mensen. Dus dat is een fantastische opkomst. Dus alle disciplines komen aan de orde. Wonen, werken, recreëren, noem maar op. Ja, we hebben als City Marketing 3 doelgroepen. De bezoekers van Velsen, de bewoners van Velsen en de bedrijven. En nou, we hebben echt vanavond een hele mooie mix van al die organisaties die zich daarmee bezighouden, hebben we hier vanavond binnen. Daar zijn we ontzettend blij mee en ik kijk er zeer naar uit om de mensen te vertellen wat we allemaal gedaan hebben het afgelopen jaar. Welkom bij het City Marketing Event voor de gemeente Velsen, Punt en Muiden 2019. Vorig jaar hebben we het eerste evenement gehouden, in ieder geval waar ik bij aanwezig mocht zijn. Maar sinds dit jaar, sinds 1 januari, hebben wij een bestuur voor City Marketing Velsen. We zijn een onafhankelijk bestuur. We hebben onze eigen kerk. En we hebben onze eigen City Marketeer. City Marketing, waarom hebben we dat in Velsen? In 2015 is de visie op Velsen 2025 geschreven. Daarin werden de kansen voor met name IJmuiden verwoord. Hier liggen allerlei kansen op het gebied van innovatieve maakindustrie, vis. Allerlei zaken waar kansen liggen, onderwijs. En om dat aan te jagen is er bedacht, we moeten starten met City Marketing. En dat is precies wat er toen gebeurd is. In 2016 is daarmee gestart door de gemeente zelf en bureau Buurs. En er is een strategische keuze voor de naam IJmuiden gemaakt. IJmuiden is bekender dan Velsen, zeker buiten Velsen. En daardoor is die naam Punt IJmuiden verzonnen. Eind 2018, en dat was altijd al het doel, heeft de overdracht plaatsgevonden aan een lokale stichting. Stichting met lokale bestuurders. Bas heeft ze net aan hem voorgesteld. En zij sturen mij aan. We ontvangen subsidie van de gemeente Velsen. Die subsidie wordt in 3 jaar tijd afgebouwd. Niet naar nul, maar daar zit een vermindering in. Dus uiteindelijk hebben we het bedrijfsleven nodig om ons te helpen. Het is een van de impulsprojecten van de gemeente Velsen. Ik ben al 25 jaar werkzaam in deze gemeente. Heel lang bij de lokale kranten, in het verenigingsleven. En halverwege vorig jaar, eind vorig jaar, kwam deze baan voorbij. En ik denk, dit is een hele mooie kans om te pakken. Dus dat heb ik gedaan. City Marketing werkt samen het hele jaar door. Het is mijn eerste jaar en ik heb ongelooflijk veel gesprekken gevoerd met allerlei organisaties. Het toeristisch bedrijfsleven is een hele belangrijke waar we mee samenwerken. De evenementen, kunst- en cultuursector, coöperaties en ontwikkelaars, ondernemersnetwerken, hier vanavond ook vertegenwoordigd. En de omliggende regio's. Zandvoort Marketing, Haarlem Marketing, Haarlemmermeer City Marketing, vanavond ook aanwezig. Amsterdam en partners, maar ook toeristische collega's in Beverwijk en Heemskerk. Wij ondersteunen die organisaties in hun promotieactiviteiten, want wij zijn een promotieorganisatie en we hebben daar een aantal communicatiemiddelen voor. Het magazine, binnenkort komt die weer uit. We hebben onze website, waarbij we uiteraard geholpen worden door lokale content marketeers, bij het schrijven van de teksten, bij de fotografie. Datzelfde geldt voor onze social media, die echt in de lift zit, en dat geldt ook voor de bezoekersaantallen van de website. De nieuwsbrief, die iedere maand verschijnt, digitale nieuwsbrief uiteraard, waarin we onze stakeholders, onze partners op de hoogte houden, maar ook mensen die geïnteresseerd zijn. Iedereen kan zich daarvoor aanmelden. We zijn begonnen met bloggen en vloggen. Dat bestond vorig jaar, ja, het bestond wel, maar wij deden dat nog niet vorig jaar. Ook een goed middel om een nieuwe doelgroep te bereiken. Maar uiteraard onze campagnes, kom ik zo nog even op terug. En Bas memoreerde er al aan, ons City Marketing Kerkje. Hij staat nu helemaal vrij, de omliggende woonwijk is gesloopt. En er wordt nu gerestaureerd aan de buitenkant. Hele fijne plek waar ik mijn vergaderingen kan doen
waar ik mijn gasten kan ontvangen. We doen daar de City Marketing Cafés. Iedere 2 maanden ongeveer proberen we op thema een bijeenkomst te houden. Gericht echt op een bepaalde doelgroep. Nou, elke keer rond de 40, 50 bezoekers. Hartstikke fijn. Heel direct in gesprek ook met organisaties, met geïnteresseerden. En er komt hele nuttige input uit. De cultuurtop heeft al plaatsgevonden in ons kerkje. Techport heeft er vergaderd. Dus het wordt echt een plek waar ontzettend veel gebeurt. Onze zomercampagne, daar zijn we wat brutaler in geweest dan onze voorgangers, wellicht. We hebben op 2 plekken in Velzen onze mooie gemeente van boven willen laten zien. Dat hebben we gedaan op het Havenfestival. IJmuiden Rauw aan Zee van boven. En we hebben Zandpoort van boven gedaan tijdens het dorpsfeest. Van het moment dat we daarmee starten op de dag tot het einde van de middag. In de rij de mensen, dus het was een groot succes. We wilden heel graag laten zien hoe mooi die gemeente van boven is. En vanaf 40 meter was dat heel goed te zien. Ja, en toen waren er opeens de letters. Ik weet niet meer precies hoe het gegaan is, maar ik heb op een gegeven moment in de bestuursvergadering voorgesteld om iets impactvols te verzinnen. Ook een beetje met een knipoog natuurlijk naar Amsterdam. We hebben ze op een vrachtauto gezet en we zijn het Dam opgereden, we zijn het Museumplein opgereden. En de reacties waren heel enthousiast en zelfs de Amsterdamse gemeenteraadsleden die twitterden erover. Dus ja, dit heeft heel veel positieve aandacht voor ons opgeleverd, ook veel media-aandacht. Dus dat was een geslaagde actie. We hebben dat gecombineerd met een flyer-team, waar de vrachtauto was met de letters. Daar waren ook de dames en heren van het flyer-team. Wat we ook hebben gedaan, eigenlijk naar aanleiding van onze rit door Amsterdam, werden we benaderd door een marketingbureau die een CitySign-app heeft ontwikkeld, waarmee je virtueel de letters overal neer kunt zetten. Dus dat hebben we, daar hebben we ja op gezegd. En na IAmsterdam waren wij de 2e die erin stonden. Inmiddels staan er al meer in, maar ik heb bedongen dat we continu, of eigenlijk altijd op die 2e plek blijven staan in de app. Je kunt dus overal ter wereld die letters neerzetten. Strand voor Marbella, in het Telstarstadion. Maar wat wordt 2020 dan voor jaar? Alles wat we dit jaar hadden, hebben we natuurlijk volgend jaar ook weer. Dus de cruiseschepen. Misschien komen er wel weer 50 of 60. Daar gaan we straks misschien wat meer over horen. We hebben onze toeristen, of onze eigen inwoners, die natuurlijk ook op dat strand af en toe liggen. Woningbouwontwikkelingen. We hebben fantastische natuur. Dat probeer ik altijd te benadrukken als ik met mensen spreek. Want die denken, soms IJmuiden is industrie, is haven. Maar het is ook een ongelooflijk groene gemeente. We hebben in Amsterdam een aantal wedstrijden van Euro 2020. En in het verleden waren er regelmatig voetbalteams, landenteams, die in Velzen een hotelaccommodatie vonden. Wie er ook hotelaccommodaties gaan vinden, al hebben gevonden, want de hotels zitten vol, waarvan een aantal met teams van de Formule 1. We krijgen Max Verstappen natuurlijk in onze achtertuin. En er zijn nu allerlei gesprekken gaande. Er zijn allerlei ideeën van hoe kunnen we als gemeente daar optimaal van mee profiteren. Ook in gesprek met de gemeente Zandvoort, met de Dutch Grand Prix. En City Marketing is daar een gesprekspartner in. Maar toch wel het belangrijkste evenement volgend jaar, en dat zal u niet verbazen, is pre-sale en Sale Amsterdam. Hoe gaat die campagne volgend jaar er dan uitzien? Het wordt een impactvolle, geïntegreerde campagne van 6 of 7 maanden. Voorjaar start, najaar eindigen. En de parels van Velzen staan daarin centraal. En het is voor een heel groot gedeelte die 30 organisaties die u op een van de eerdere slides voorbij heeft zien komen. We willen eigenlijk dat iedereen mee profiteert van die campagne die we nu met elkaar aan het ontwikkelen zijn. De eerste contouren zijn er, maar ik ben ook nog in gesprek. Ik word daarbij geholpen door 5 studenten van In Holland, die hier vanavond ook aanwezig zijn. De studie Creative Business, tweedejaars HBO-studenten. En die denken ook mee. Die hebben straatinterviews ook gedaan in Haarlem en op andere plekken. Van wat vind je van IJmuiden? Dus ik ben heel benieuwd waar zij over 2 weken mee aankomen. Wat we volgend jaar ook gaan doen, focus op de toekomst. Want we moeten ook nadenken over onze eigen levensvatbaarheid. Dus we moeten ook inspelen op die groei. Moeten we met z'n allen. Moet niet alleen City Marketing, maar ik hoorde gisteren weer wat cijfers. De komende 10 jaar gaat het toerisme in deze regio met 50% tot 60% stijgen. Hoe gaan we daarmee om? Dan moeten we ook zeker met die andere gemeenten over in gesprek zijn. Amsterdam heeft al een enorm probleem.
Dus die balans tussen wonen, werken en recreëren, die wordt steeds belangrijker. Het is niet alleen maar toeristen binnenhalen, nee, het moet ook prettig wonen blijven. In Amsterdam is dat al een probleem in het centrum. We moeten voorkomen dat dat hier ook gebeurt. Samen, verbinden, dat zijn eigenlijk wel de sleutelwoorden. Termen die heel vaak voorbij komen en die ik ook heel belangrijk vind. Het feit dat we hier met elkaar zitten, vind ik geweldig. En dat we met elkaar in gesprek zijn. En ik sta daar ook open voor. Als u denkt van ik heb een idee, mijn e-mailadres is info@emuiden.nl. Dus die is makkelijk te onthouden. U bent allemaal van harte welkom in het kerkje om een keer een kop koffie te drinken. En om uw ideeën met ons te delen. Bedankt voor uw aandacht. We zien hier van de cruiseschepen. Vorig jaar waren het er 30. Dit jaar 65. Ruim 160.000 mensen die hier aankomen in Emuiden. Deze groei, meer dan 100%, is dat een trend die zich door gaat zetten? Ja, want wij zijn de onontdekte parel in de regio. En ik moest wel lachen, want Friso had ook het woord parel in zijn presentatie. Wie steek even handen op, wie dacht er aan de HEMA? Ja, hè? Bas, mag ik één toelichting geven op deze vraag? Want het is niet zo simpel antwoord of ja of nee. Want alle mensen... Kijk, cruiseschepen komen hier in Emuiden. En dat komt omdat wij als een belangrijke drijfschijf hier fungeren voor de sector, voor de hele MRA. En dat was een mystery cruise. En daar was een schip die had eerst in Engeland ergens in haven gelegen. Hoe heette die? In Great Yarmouth. Great Yarmouth. Nou, wie is er wel eens in Great Yarmouth geweest? Ja, drie mensen. Nee, maar en daarna zijn ze naar Duinkerken geweest. Toen gingen ze naar Antwerpen. Nou, dat is al iets leuker. En toen kwam Emuiden. En toen hadden ze ons keurig gevraagd om een pendelbusje naar de centrum van Emuiden. En wij kunnen maar met één plek stoppen met een bus. En dat is voor de HEMA. Dus vandaar dat daar het beeld is ontstaan. Dat de cruiseschepen hier... Dus dat is volledig uit zijn verband getrokken. Wij hebben... Bas, om antwoord te geven op jouw vraag. Wij hebben het geluk gehad dat de gemeente Amsterdam met een passagiersbelasting kwam. Waardoor heel veel rederijen en ook de manier waarop dat ingevoerd werd, waar veel rederijen het niet mee eens waren. En die hebben echt stampvoetend de deur verlaten in Amsterdam. Er zijn een aantal rederijen naar Rotterdam gegaan. Maar in die onderhandelingen hebben Zeehaven en Muiden... En wij als KWSA hebben het voor elkaar gekregen om één grote rederij hier in de regio te behouden. En dat is Carnaval. En Carnaval is een grote rederij met meerdere brands. En die heeft dit jaar bij ons in de zomer bij ons gelegen. En de reden waarom wij beide hier op dit antwoord dan ja kunnen zeggen. Is dat we dit jaar met ons team, met Zeehaven en Muiden. Want die hebben hier voor onze terminal echt een super, super mooi busterrein aangelegd. En een taxistandplaats en... Gewoon een terrein waar je op een heel professionele manier cruisepassagiers kan afhandelen. Hebben wij het voor elkaar gekregen dat Carnival Group heeft besloten om de komende 3 jaar in Emuiden te blijven. En niet terug te gaan naar Amsterdam. Wij gaan volgend jaar door de magische grens van 500 cruisevaarten in totaliteit hier. Cruise neemt dus toe bij ons. Maar ook andere activiteiten nemen toe. En wij wilden eigenlijk voor de... Food, energy en leisure activiteiten die wij hebben, willen wij gewoon ruimte houden binnen onze haven. Dus cruisevaart is belangrijk geworden, zeer zeker. Met die 65 calls dit jaar is 65 dagen een cruiseboot voor de kant. Een paar overnachtingjes erbij. Het is zeer zeker heel belangrijk geworden. Ik denk dat het heel mooi is om de cruisevaart te hebben hier, samen met natuurlijk de passagiers van DFDS. En hoe gaat dat al impact hebben op de andere partijen die niet meer kunnen komen? Of die cruisevaart gaat nog niet de plek van de vis innemen? Nee. We hebben hier in IJmuiden hebben wij 3 havenbekkens. En die hebben eigenlijk bijna hun eigen gebruikers. Waarbij dit havenbekken hier achter ons, helaas geen cruiseboot vanavond, Friso... Wij doen hier offshore activiteiten, maar ook cruisevaart. En dat gaat prima samen. Nou, ik denk dat de vraag meer bij ons vandaan moet komen. Omdat wij samen met jullie graag willen nadenken. En samen met de cruise-rederijen
om te kijken naar de toekomst, naar diversificatie van de excursies. En dat we meer originele en meer met kleinere groepen naar gave dingen in de regio kunnen. He, want bijvoorbeeld, we gaan niet naar het natuurgebied nu. We gaan niet naar allerlei dingen in IJmuiden die ook heel interessant kunnen zijn. Haarlem is bijvoorbeeld een voorbeeld, daar gaan we ook niet heen. He, er zijn allerlei dingen nog in de regio die wij met elkaar kunnen opzetten. Ja, en mag ik daarop aanvullen eigenlijk? Want ik ben het helemaal met je eens. Maar ik denk dat de rol van city marketing ook zou kunnen zijn om dat te verbinden, zeg maar, en samen te voegen. Want er is veel te doen, maar we weten het eigenlijk niet. En de rederijen weten het eigenlijk niet. Dus het moet echt een verbinding zou er op tot stand moeten komen. Dus, een applaus. Er is vanavond een paar keer gesproken over de MRA. Niet voor iedereen misschien bekend. Wel goed om nog iets toe te lichten als dat mag. De metropoolregio Amsterdam, waar wij als Velsen ook onderdeel van uitmaken. 32 participerende gemeenten met 2,4 miljoen inwoners. En een berekende woningbouwopgave en noodzaak van 230.000 woningen voor 2040. Met de wens om een groot deel daarvan in 2025 gerealiseerd te hebben. Iedereen weet wat er vandaag gebeurd is op het Malieveld. Iedereen weet welke problematiek er speelt. Dus om mensen ruimte te geven om hier te genieten van onze gemeente, onze eigen inwoners en mensen van buitenaf, zijn er meer woningen nodig, zo simpel is het. En door beperkingen in het kunnen toevoegen van het aantal wooneenheden zal de druk op de markt nog steeds meer gaan toenemen. Ja. De kwaliteit van die wijken is natuurlijk de afgelopen jaren ook ongelooflijk veranderd. Hè? Zeewijk en transformatie ondergaan, IJmuiden is prachtig aan het worden. Zeker, er zijn heel veel kwalitatieve impulsen gegeven en die worden ook gezien van buitenaf. En de vraag die jij stelt, hoe reageren mensen die hier als nieuwe Velzenaar zich vestigen? Ja, louter positief. Er zijn weinig uithuisbewegingen binnen 5 à 10 jaar. Mensen blijven ook hier hangen. Ja. Wat merk je daar zelf van? Hoe zien jullie je relatie met city marketing? Nou, op de eerste plaats, het is een hele mooie samenwerking. Wij spreken, daar zijn we ook heel trots op. Het Zomerfestival is een, sommigen zeggen eigenlijk wel eerst begonnen als een buurtbarbecue. En eigenlijk zijn we heel snel volwassen aan het worden. En we proberen eigenlijk dingen te verrassen. We proberen elk jaar te groeien in onze activiteiten. Afgelopen jaar hebben we bijvoorbeeld een foodpark als extra activiteit toegevoegd. En aankomend jaar voeren we daar nog een keer een cultuurpark aan toe. Dus het is eigenlijk een constante doorontwikkeling van evenementen voor de inwoners van Velzen en ook voor de dagmensen, voor de toerisme. Samenwerking en verbinden. We proberen partijen, bieden wij eigenlijk een podium om hun kunnen. We spreken, dat kan cultuur, dat kan muziek en dat kan alle andere activiteiten tot culinair aan toe. De mogelijkheid om zich te presenteren, En ik denk vooral, wij spreken dat qua evenementen er nog veel meer een samenwerking moet komen tussen Sedrekt, Seel, Zandpoort en alle andere activiteiten en evenementen die in de gemeente Velzen plaatsvinden onder de teken Punt IJmuiden. Het feit dat Ineke in ons bestuur zit is een hele mooie link met het prachtige gebied Spaarnwoude. Ik denk dat, even bij jou beginnen, ik denk dat heel veel mensen het zich kunnen vinden in die naam, want Spaarnwoude, daar gebeurt ongelooflijk veel. Kanoën, skiën, van alles en nog wat. Jullie zijn een samenwerking aangegaan. Kun je daar iets meer over vertellen? Hoe is dat tot stand gekomen? Ja, de motivatie om die samenwerking aan te gaan is omdat er nog steeds veel te veel mensen zijn die Spaarnwoude niet kennen voor alles wat daar te vinden is. We hebben besloten om als ondernemers samen arrangementen te vormen. Waardoor het voor een bezoeker makkelijker wordt om een uitje te boeken. Verder als een bezoeker bij mij komt, informeer ik hem over wat er verder nog voor leuks is in het gebied. Mm-hmm. En wat je al zei, er is zo verschrikkelijk veel. Naast kanovaren, skiën, quadrijden, lekker eten, naar de kroeg gaan, naar festivals gaan. We hebben al 36 leden, waaronder bijna Latin Village ook. Dus na vanavond komt het wel in orde, denk ik. Dat weet ik zeker. het is denk ik ook een kans om met elkaar Spaarnwoude toch meer naamsbekendheid te geven.
En ik denk dat we ook met de festivals misschien wel een heel goed vehikel hebben om al die mensen die al binnenkomen, om die meer informatie al in een vroege stadium te geven over al het leuks wat we te bieden hebben. Prachtige festivals in Spaarnwoude. Dance Valley, Dutch Valley, Latin Village. Nou, afgelopen zomer was het weer een prachtig feest. Meer dan 100.000 mensen volgens mij bij elkaar. Ja, rond de 100.000, klopt. Ja. Eerst even over de plek. Hoe bijzonder is die vallei rondom die klimwand? Die plek, Spaarnwoude, de valley, is ontzettend bijzonder. Het is een heel mooi stukje natuur. Waarin wij natuurlijk het een en ander opbouwen in de voorbereiding en vier festivaldagen neerzetten. Maar ik lees altijd met veel interesse de rapportage, wat er allemaal in het gebied aan natuur, vogeltjes, vliegen, et cetera, aanwezig is. Maar even daarop inhaken. Is duurzaamheid dan ook een belangrijk thema? Want je zit in een natuurgebied, een recreatie gebied met veel natuur. Ja. Hoe gaan jullie daarmee om? Het toeval wil dat ik vanmiddag van het recreatieschap, de verhuurder van het gebied, een mooie rapportage kreeg. De dingen die wij dienen te herstellen. Je moet zich realiseren dat op het moment dat wij daar met grote vrachtwagens, zwaarmateriaal langsrijden, dat wij graszoden of boomtakken. En wij, dat wordt door een aannemer hersteld en wij betalen dat netjes. Daar de rekening van, zoals we dat met elkaar hebben afgesproken. Maar dat is één stukje. Het andere stuk is dat we de nieuwe afspraken hebben opgenomen. Dat we heel nadrukkelijk gaan kijken naar de duurzaamheid. En dat betekent recyclen de troep die er achtergelaten wordt. Maar ook op het opwekken van energie. Maar dat is best een uitdaging. Want je moet zich realiseren dat we daar een kleine 7 area's met LED en geluid moeten voorzien. Van stroom. En dat gaat dan 4 showdagen door. Ja. Daar zijn we echt op zoek naar partijen die dat kunnen realiseren met ons samen. Ja. Wat jij zei, een ander element daarvan is, eerst moet het neergezet worden, daar heb je ruimte voor nodig. En ruimte is een schaars artikel aan de havens. En vandaar dat wij dus een initiatief ontwikkeld hebben, tezamen met Zeehaven en Muiden, Havenbedrijven Amsterdam, de gemeente Velsen, de provincie Noord-Holland en Tata Steel, om plan te maken om de oude Averijhaven, wat nu een slipdepot is, om te werken naar een energiehaven. Nou, die energiehaven, daar zijn wij echt al jaren mee bezig als groep om dat voor elkaar te krijgen. En ik kan zeggen dat, en ik heb dat al vaker gezegd, dus houd me er niet helemaal aan. We zijn er bijna. Wat wil Techport bereiken? Wat is jullie doelstelling voor de komende tijd? Wij hebben drie belangrijke punten waarop we inzetten. Dat zijn natuurlijk ten eerste plaats innovatieve bedrijven. Er zitten hier hele mooie innovatieve bedrijven in de regio. Maar om die een toekomstige plek hier te garanderen, heb je voldoende talent nodig en een goed en volwaardig uitdagend opleidingenaanbod. Daarin is de samenwerking tussen bedrijven en scholen, ondersteund door de regionale overheid, essentieel. En wij als Techport spelen daar een rol in, die partijen bij elkaar te brengen. Als we dan naar de komende tijd kijken, Brainport heeft natuurlijk een hele grote naam. Techport is net zo'n mooie naam. Wat over 5 jaar? Hebben we dan hier de Brainport van de maakindustrie, zijn de Techport? Ja, absoluut. Wij willen de excellente economische regio van de maak- en onderhoudsindustrie worden. Dat hier in de Eimond is. En dat we ook duidelijk de vleugels uitslaan naar binnen de metropoolregio. Dat we ook de verbinding zoeken met de maakbedrijven in de haven van Amsterdam. We zien nu ook, ik noemde net een aantal mooie voorbeelden, we zien nu ook dat steeds meer bedrijven zich bij ons melden. Er gebeuren hier mooie dingen in de regio. Techport is daar waardevol in. Op welke manier kunnen we participeren? Dan heb ik bijvoorbeeld over het Dames Ship Repair, een hele grote partij uit de haven van Amsterdam. Laatst kwam er ook een club die had hele specifieke sensoren uit Eindhoven. De Katholieke Universiteit Leuven, die zei, wij zijn ook bezig met dat maintenance. We horen vanuit Brussel dat jullie daar al in voorop lopen. En dat is denk ik heel mooi om te zien, dat je nu een aantal concrete projecten en activiteiten hebt, waardoor partijen zich in deze regio willen verbinden aan Techport. Wat is de reden geweest om een jaar geleden, anderhalf jaar geleden, te starten met Noordzeeveers uit IJmuiden? Nou, dat heeft te maken met de consumptiecijfers in Nederland op het gebied van vis is gewoon hartstikke slecht. De vis die hier al in Nederland wordt aangeland, die wordt door echt heel Europa wordt dat goed gewaardeerd en ook op waarde gebracht en wordt er grof voor betaald. Alleen hier in Nederland is er bijna geen consumptie in al die soorten, zoals tongen, inktvis.
heel veel mensen weten niet eens dat Inkswiss ook uit Muiden komt. Mm-hmm. Oké, maar dat is dus de reden geweest om dat product, Noordzeevis uit Muiden, in de markt te zetten door samen te werken? Ja, inderdaad. We zijn begonnen met een aantal groothandelaren en de Rabobank en de gemeente Velsen. Mm-hmm. Dus hebben we alle koppen even bij elkaar gezet. We hebben eens een aantal groepsessies hebben we allemaal besprekingen gehad. En bedacht van, nou, hoe kunnen we dit dan beter vermarkten? Want, Hier wil je het ook letterlijk op de kaart zetten. Dus als je in Amsterdam in een restaurant zit, dat daar het logo van Noordzeevis uit Muiden staat, dat je weet dat je dat streekproduct, kwaliteitsproduct te pakken hebt. Juist, daar trekken jullie samen in op. Dus juist. Jullie zoeken ambassadeurs. Hoeveel zijn dat er inmiddels? Nou, inmiddels zitten we al... zijn er zeg maar actief bezig met ambassadeurs vinden. Sinds een maand of 10. En inmiddels zitten we op een 40 ambassadeurs. Martijn, Rabobank. Ook van de Rabobank. Maar ook bestuurslid van Noordzeevis uit Muiden. Waarom is het destijds voor jullie belangrijk geweest om in te stappen in Noordzeevis uit Muiden? Eigenlijk vooral trots op de regio. We hebben natuurlijk als Rabobank Banking for Food. Dan denk je al heel snel aan koeien of akkerbouw. En hier in de regio is dat voor ons eigenlijk wel de reden om te kijken wat kunnen we anders doen. Ja, kun je microfoon iets dichterbij? Iets dichterbij. En dat was Noordzeevis. En toen hebben we eigenlijk gekeken met een aantal trainees van joh, wat kunnen we daarmee doen? En er waren al allerlei initiatieven en dat hebben we samengebracht. En uiteindelijk was Rabobank ons daaraan verbonden. En voor mij is dit wel trots op de regio kunnen zijn. We hadden het al over toerisme in de regio. Heel veel Amsterdammers die, of tenminste toeristen die naar Amsterdam gaan. Als stichting zijn we bezig om na te denken om het komend jaar, en ik denk dat 2020 daar een mooi jaar voor gaat worden, om in de regio op unieke locaties in deze regio, één daarvan heb ik al eigenlijk, die zou ik heel graag willen op de middenstip bij Telstar. Nou, dat is volgens mij is dat bij de borrel straks. Maar dat daar diners georganiseerd worden, uiteraard met vis als hoofdmenu. Ja. En dat zou wel heel gaaf zijn als we dat zouden kunnen doen. We hebben een paar hele mooie locaties in gedachten om juist ook die toeristen uit Amsterdam deze kant op te brengen. Maar ook mensen uit de regio te kijken wat we hier kunnen bieden voor hen. Ik weet dat er hier in de zaal ondernemers zijn die soortgelijke ideeën hebben. Dus het lijkt me ook heel goed dat jullie met elkaar daarover praten. Want het is heel mooi om daar samen in op te trekken. En uiteindelijk moet natuurlijk dat Punt en Muiden ergens weer virtueel of live... Noordzeevis uit Punt en Muiden. Dan denk ik dat we dan de oplossing hebben. Dus die letters van je komen ook nog een keer ophalen. De belangrijkste thema's voor de bibliotheek en ook voor Stichting Kunstforum is educatie. Als je heel goed kijkt, in heel Nederland is er een behoorlijk grote groep met een behoorlijke taalachterstand. 1 op de 9 inwoners van Nederland is laaggeletterd. Als je dat vertaalt hier naar Velsen, dan praten we over vele duizenden inwoners die laaggeletterd zijn. Als je kijkt ook naar digitale vaardigheden die mensen beheren. 1 op de 4 mensen in Nederland is niet digitaal vaardig of onvoldoende digitaal vaardig. En zeker met alle plannen van de overheid om steeds meer digitaal te gaan afhandelen, zie je dat daar een hele grote groep van onze inwoners hier in Velsen gewoon buiten de boot gaat vallen. De bibliotheek en ook Stichting Kunstforum hebben wel als motto een leven lang leren. Waarbij de bibliotheek zich ook heel erg richt op de groep met laaggeletterden. Maar we gaan ook heel erg naar het onderwijs toe. We richten op dit moment op allerlei basisscholen, schoolbibliotheken in. De bibliotheek komt echt letterlijk naar je toe, omdat we merken dat het voor ouders, maar ook voor scholen, lastig is om naar een bibliotheek toe te komen, omdat de afstand toch vrij ver is. En dat we ook merken dat scholen heel erg gericht zijn op het technisch lezen, technisch rekenen, de technische vaardigheden daarvan. Terwijl wij merken als bibliotheek, daar hebben we heel veel ervaring in Nederland, dat het plezier in lezen heel erg belangrijk is. Ja, wat me wel opvalt, we zijn erg bezig met de toekomst. Nou, wij zijn 75 jaar geleden al begonnen eigenlijk. Het is de werkgroep 75 jaar in Muiden bevrijd. Nou, de werkgroep, dat ben ik niet. Het bestaat uit het Zeehaven Museum, Pieter Vermeulen Museum, Historische Kring. En eigenlijk iedereen waarvan we het idee hebben, we nodigen iedereen van harte uit om aan te sluiten, die volgend jaar een feestje te vieren heeft in het kader van de bevrijding, 75 jaar bevrijd. Het beperkt zich ook niet tot Velsen. Is het ook een officiële vrije dag volgend jaar? Nou, het grappige is, Velsen is niet op 5 mei bevrijd. Velsen is werkelijk op 8 mei bevrijd. Dus die vrije dag krijgt 5 mei. Ja. Maar dat geeft ons wel de kans om dat feestje nog 5 dagen langer of 4 dagen langer door te vieren. Daar houden we van. Munkermuseum in Muiden heeft het idee om in het park Schoneberg
één bunker open te stellen en gedurende die week daar rondleidingen te geven, te vertellen van wat gebeurde er nou in het park. Het park was ook het hoofdkwartier van de vesting IJmuiden, dus het heeft ook wel een verhaal te vertellen. Nou, dat willen wij daar doen. Ja. Vind je dat city marketing daar een rol in moet hebben, het verbindende? Want nou, jullie staan in het city marketingplan, dus jullie mogen mij ook... Het is dat je het vraagt. We hebben ook wel een probleem, hè? We hebben een uitdaging. Ik vertel net, we hebben allerlei losse organisaties, die gaan iets doen, allerlei musea, maar we willen ze verbinden. Dus we hebben het plan opgevat om dat te doen met 200 militaire vrachtwagens. Die gaan rijden langs al die locaties, daar kan je opzetten, je wordt weer afgezet. Dus op die manier maken we er echt een gigantisch feest van. Nou, dat vergt organisatie. Dus waar lopen wij tegenaan als werkgroep vrijwilligers, middelen... En mensen die ons kunnen helpen organiseren, een organisatiebureau. Het gaat om vergunningen, het gaat om subsidies. Ja, een hele organisatie. Dus waar hebben wij hulp bij nodig? Aan elkaar knopen wil ik daar heel graag bij helpen. En ook bij de promotie en het meedenken. Dus ik sluit heel graag aan bij jullie overleg. Dankjewel. En wij vinden ook een mooi feest ervan kunnen maken met z'n allen. Frank, toch maar even een serieuze vraag. 2016 kwam jij Velsen binnen. 2016 begonnen de plannen van city marketing. We zijn nu bijna aan het eind van 2019. Wat is jouw indruk Ruben. Over de eerste jaren? En we kijken natuurlijk vooral Ruben. Naar dit jaar. Nou, het frappante is, wat ik vanavond echt even een kippenvel gevoel kreeg, was toen ik het woord parel zag geprojecteerd. En de sollicitatieprocedure voor burgemeester, dat duurt ongeveer 9 maanden. Voordat je vanaf het moment dat je schrijft tot dat, het moment dat je weet of je het wel of niet bent geworden. En daar zitten ook verschillende gesprekken in die je voert. En ik heb 2 keer een sollicitatiegesprek gehad met de vertrouwenscommissie die vanuit de gemeenteraad. Waarin je hoopt goed te kunnen voorbereiden van wat ze gaan vragen. En ik heb letterlijk... in mijn sollicitatiegesprek het woord parel gebruikt. Want ik heb gezegd wat mij opvalt, want ik had de gemeente al een beetje verkend voordat ik op gesprek ging. Ik zeg wat mij opvalt is dat jullie hier verschillende parels hebben, maar jullie verbinden ze niet. En jullie zetten ze niet in de etalage. Ik zeg waarom is dat zo? Waarom ben je niet veel trotser op wat je allemaal in je gemeente hebt? En ik kon zo een aantal parels opnoemen. Ik zeg... Ik rijd er langs, ik ben versteld als ik zie wat er is. Ik zeg maar, daar denk ik helemaal niet aan als ik aan de gemeente Velsen denk. Hoe kan dat nou dat jullie daar zo mee omgaan? En ik zeg, wat mij betreft, als ik hier burgemeester zou worden, zou ik alles willen doen om dat te stimuleren. A, die trotsheid. En ten tweede, veel meer in de etalage zetten. Nou, daardoor ben ik burgemeester geworden. Dus, Nee, dat is... Mooi te horen dat je dat toen vond. Dus jullie zijn een kind van mij eigenlijk. Het wordt steeds... Maar goed, die kaarten kunnen ook... Nee, dat is een urk. Nee, maar wat ik nog niet... Ik begrijp dat je het ondersteunt. Ja, en wat ik dus zie was dat toen ik hier kwam, was het echt iets dat mij opviel als buitenstaande van god, daar moet veel meer mee gebeuren. Nu zijn we 3,5 jaar verder. Ik denk dat dit 3,5 jaar geleden niet mogelijk was geweest. En ik wil echt mijn waardering en complimenten uitdelen. Als je ziet wat in een relatief korte tijd is gebeurd. Want het is echt een moeizaam proces om in iedereen zijn hoofd het knopje om te draaien. Van, oh ja, we hebben inderdaad parels. Oh ja, we mogen er best trots op zijn. Ja, wij vinden het wel gewoon, maar zo gewoon is het niet. Het is echt uniek wat je hier in Velsen ziet. En in 3,5 jaar tijd zo'n resultaat neerzetten. De filmpjes, de acties... Mag voor mij best wat brutaler. Dat hou ik wel van. Past er ook bij. Maar die swing die is er. En ik hoor ook heel veel mensen vanavond dus ook zeggen van... Wij organiseren dit al, we organiseren dat. Jullie zijn de satéprikker, zal ik maar zeggen... tussen de vele parels die wij hier in de gemeente hebben. En dan mogen jullie... Ik vind dat gemeente Velsen, de inwoners van Velsen... heel trots mogen zijn op die city marketing. Ja, Frank haalt het al een beetje aan, maar ik ben zo ongelooflijk trots op hetgeen wat we gewoon het afgelopen jaar bereikt hebben met elkaar. Want ik weet nog dat we vorig jaar in Thalia stonden op het event daar. Toen we eigenlijk gewoon het bestuur van de Stichting City Marketing lanceerden. Toen we het begin maakten met de overdracht van een
marketingbureau dat in opdracht van de gemeente dingen deed om dat gekke IJmuiden maar op de kaart te zetten. En dat is echt een hele dankbare taak. Want mensen denken dat je er helemaal niks mee kan, maar je kan er zo verdomd veel mee. En als je dan kijkt, zeg maar, naar het gezelschap wat hier vanavond is, die 200 mensen die hier zijn, al die ondernemers, die organisaties, die verenigingen die hun bijdrage leveren, al het vele werk wat jullie er als bestuur, wat Friese er als citymarketeer, maar ook al die mensen uit de samenleving hebben gezeten, ben ik echt gewoon verdomd trots op hetgeen wat we hebben neergezet. Maar dat was wel de opdracht die we hadden, van haal dat citymarketing uit het stadhuis vandaan, haal het uit die marketinghoek vandaan en maak het gewoon een concept dat van al die Velsenaren is. En dat hebben we met elkaar, maar vooral jullie als organisatie in Friese als citymarketeer, echt het afgelopen jaar neergezet. En ik wil daar echt gewoon graag even van de hele zaal echt een applaus van voor Bas, de bestuursleden en Friese. Het is ook heel mooi om te horen dat sinds wij in een kerk zitten, alle mensen die met ons te maken hebben eigenlijk gaan prediken. Dat, ja. En ik vind dat je al een stuk vooruit bent daarin, dus dat is perfect. Nou, maar het gaat er ook om, en dat valt me vanavond ook wel een beetje op, van, en dan wil ik toch ook een beetje de zaal prikkelen. Het is meer dan alleen prediken. Je moet zelf ook kansen zien en kansen pakken. En ik wist, de provincie die ging een bijeenkomst organiseren met alle burgmeesters uit de provincie Noord-Holland. Met de top van het OM, met de top van de politie, ketenpartners, noem maar op. En ik wist dat die bijeenkomst georganiseerd zou worden. En ik ben toen naar de provincie gegaan en ik heb gezegd, ik wil wel gastheer zijn. Laat ze maar naar IJmuiden komen. En we hebben vandaag de hele dag op het Fort Eiland gezeten met bijna 100 mensen. En iedereen die wegging, die zei tegen mij van, wat fantastisch hier. Wat is dit een mooie plek, wat is dit allemaal mooi wat we hier meemaken. Je moet dus zelf ook elke keer kansen zien om mensen hier naartoe te halen. En het moet toch een keer afgelopen zijn dat wij elke keer naar Haarlem gaan, naar Amsterdam gaan, naar Alkmaar gaan of naar Utrecht als er een congres of een bijeenkomst is. Waarom organiseren we dat niet hier gewoon in onze eigen gemeente en haal de mensen hier naartoe? Want ze moeten eerst hier naartoe komen. Dus niet alleen maar prediken, maar zelf ook actie ondernemen. We kunnen natuurlijk niet afsluiten zonder vanavond, want er is wederom een nieuw magazine, de tweede van dit jaar, om dat officieel aan jullie te mogen aanbieden. Aangezien jullie hebben aangegeven dat je nog met Friese, nog met mij wil zoenen. hebben we Ineke gevraagd. Ik heb Jeroen dat niet horen zeggen. Om het eerste magazine aan te bieden. Net als met de tour. Hebben we even net als bij de tour. Onze eigen ronde mis Ineke. Ik heb van onze drukker begrepen dat het magazine vanaf 1 november in de bus zou vallen. Maar vandaag kwam er iemand binnenlopen die had hem vandaag al in de bus gehad. Dus ja, dat is. Hij wordt ergens rond 1 november bezorgd. Bij alle adressen in Velsen. Wonen, niet onbelangrijk in Velsen. Wat staat er op de rol voor 2020? We hebben heel veel plannen voor de komende jaren. Maar heel concreet voor het komende jaar gaan we in ieder geval nieuwbouw plegen aan de Orionweg. Waar de 12 hoogflat heeft gestaan. Er komen 3 woontorens, 1 torentje met koop, maar ook 73 weer nieuwe sociale huurwoningen. En daarnaast gaan we ook de Waal-Dolfijnstraat, de oude woningen, helemaal mooi opknappen en weer fantastische woningen van maken. Er werd al straks even opgemerkt, in Den Haag vandaag is er gestaakt. Stagneert daardoor de plannen niet in IJmuiden? Dat is inderdaad een spannende vraag. We hopen ook dat er landelijk gezien een goede oplossing gaat komen. We hebben wel een voordeel. Wat wij terugbouwen is eigenlijk veel duurzamer dan wat er stond. En dat maakt dat wij er in de stikstof waarschijnlijk iets gunstiger voor staan dan gemiddeld in Nederland. Inwoners worden ook vermaakt. Nou, volgend jaar is daar een mooie uitdaging, ligt daar. Sail 2020, pre-sail Eimond. Jerry, vertel er iets over. Nou ja, wat je ziet in aanloop van sail zullen natuurlijk een aantal tollships onze haven aan gaan doen.
dat gaat natuurlijk mensen genereren, want die willen graag die tollships zien. Dus hoe mooi is het om in die 3 dagen te laten zien het prachtige wat we in IJmuiden hebben. Of dat nou in de haven is, de vis, of dat nou het cultuur is wat we hebben. Dus de mogelijkheid bieden om allerlei op podia mensen te laten optreden. Of om te laten zien wat voor mooie initiatieven we hier hebben in het kader van IJop of in het kader van Techpoort. Laat maar eens zien hoe mooi we de dingen we hier voor elkaar hebben en hoe trots we daarop kunnen zijn. Dus volgens mij voldoende mogelijkheden om IJmuiden en dus ook de bewoners van IJmuiden een keer mooi op het podium te zetten. Bas, wat zijn de conclusies van vanavond? Nou, ik denk dat we het aan de opkomst wel zien. Citymarketing.IJmuiden verbinden. Het jaar van 2020 staat helemaal in het teken van verbinden. En we zien hier ruim 200 mensen van alle soorten van bewoner, opleiding, recreatie, alle vakken, eigenlijk alle groepen uit Velsen die hier verbinden. En dat maakt uniek. Dat zijn allemaal netwerken die eigenlijk nooit samen netwerken. Maar na 2020 kijken en daarna natuurlijk, hè, er staat volgend jaar een hoop op de rol. Wat zijn nou de speerpunten volgend jaar? Nou, volgend jaar hebben we natuurlijk een aantal unieke evenementen in de omgeving. We hebben SAIL met pre-SAIL echt hier in IJmuiden. Maar we hebben ook de Formule 1, we hebben het voetbal 2020 Europees kampioenschap. Allemaal in de regio. Daarnaast hebben we al onze eigen evenementen. Van dorpsfeest tot het zomerfestival. Tot in Spaarnwouden. Dus we zien dat het een ontzettend druk jaar wordt. En juist doordat het zo druk wordt. Als we dat allemaal prachtig met elkaar verbinden. Zodat alles netjes in elkaar overloopt. Ja, dan zetten we IJmuiden, of punt IJmuiden, de gemeente Velsen, dik op de kaart. Dat noem je nu even de gemeente. Speelt die daar nog een belangrijke rol in? Nou, de gemeente is tot nu toe onze grootste sponsor. Zoals Friso vanavond ook aangaf, wij zijn nu ook het klaarstomen om met het bedrijfsleven en andere partijen samen een deel van die funding op te gaan vangen. Maar in de eerste 3 jaar is de gemeente voor ons een belangrijke fundingpartner. Maar we zijn daarnaast gewoon een onafhankelijke stichting met ons eigen beleid. Ik zou zeggen, op naar 2020. Nou, wij kijken er naar uit en laten we het samen doen. Hè. We blijven verbinden. Dankjewel.